Kom maar, Olly. Kom dan. Kom maar. Kom maar. Kom maar, Olly. Je kan het, je kan het. Nee. Deze kant op komen, ja. En niet zo daar allemaal lopen zoeken. Dus niks, niks eetbaars. Kom, Olly. Olly. Doe eens even luisteren. Kom maar. Wat ga je nou allemaal showen? Maar in het complex met tientallen winkels en bioscopen zijn er nog altijd. Kom eens hier. Kom jij zie je. Goed zo. Kom maar. Goed zo. Kom maar. Ja, dat is een doos. Ik heb een pizza besteld. Dat hoef je niet allemaal tegen iedereen te zeggen. Kom. Ondeugd, hè.